nee, steekt ze al. Oké. Maar, ze hebben ze heel vaak vergeet. Hoofdletters zijn verplicht. Die horen ook bij interpunctie. Ja, interpuncties. Ja, heel goed. Dus dan moet je echt onthouden, hè? En even nadenken, wat doe je? Wat? Ik weet. En je kan. Weet je teken? Kijk. Dat kan toch? En je kan vraagtekens gebruiken. Dat moet. Je moet uitroeptekens gebruiken, minimaal één keer of zoiets. Ik weet niet of je het echt nodig hebt. Oh, dat is dingen. En voor als je een soort van website hebt gemaakt, waar je zo van hashtag mysterieuze man. Als je zeg maar een soort van community hebt. Dat zijn de leestekens. Als je die wilt gebruiken voor zo'n Instagram verhaal. Als je het kan, kan je ook een procent teken doen. En een euroteken. Ik weet niet hoe dat werkt. Euroteken, maar dat hebben we wel. Maar daarna. Stel, wacht even. Je hebt ook een sterretje. Dus stel je voor, je wilt even iets onthouden. Dus bijvoorbeeld, kijk dit. Dit is heel handig, by the way. Als je een verhaal gaat schrijven. Van. Je schrijft bijvoorbeeld. Accuratief. Niet iedereen weet wat accuratief is, toch? Dan leg je zo'n sterretje en dan kan je daar beneden uitleggen wat het is, als je dat wil. Dat hoeft niet, maar dat kan. Oké? Okay? Kies ik akkera. Interpuncties. Leestekens. Ja. Daarna, ik weet ook één hoe je ook hoofdletters, waarbij je hoofdletters moet doen. Bij namen moeten altijd hoofdletters. Bij provincies en gewoon landen moeten ook hoofdletters. En dan feestdagen. Ja. Begin van een zin moet ook een leesteken. En even kijken. Ik hoop voor nadenken. Oh ja, en gebruik ook dit. Kijk eens. Hoe noem je die? Ja, dit. Auto's. Die komma in de lucht. De apostrof. Ja, apostrof S. Dus dit soort, deze dingen moet je gebruiken. In je verhaal. Dus je gaat nu niet een verhaal van de Poemmosser, maar gewoon op papier. Oh ja, heb je nog zo'n boek? Nee. Weet ik, Sreya. Ik kan het niet meer vinden. Oké, okay, je moet straks een boek zoeken. En dan moet je. Kan je een goed verhaal schrijven? En geen tekeningen erbij, want het gaat echt om interpuncties nu. Dus kan je dat? Nou, niet echt een losse saai. Een hele. Dit keer gaan we met potlood werken. Oké, dat zegt de meester, ja, dus dat moet je doen. Mogen wij dan naast of mogen we dan ook even met de Algoritme Mini spelen? We zijn daarvoor aan het filmen. Oh, jee. Interpunctieverhaal. Oké, okay, je mag nu een verhaal schrijven. Die. De hele ding vult. Dan ga ik even de andere dingen voorbereiden. Wat moet ik nog? Oh, wacht even. Mag je even kijken? De speling. Kom, wacht even. Diagrammen, interpunctie. Opzoeken, PDF. Kijken. In de puncties denk je dat het moet? Nee. Want deze tussenhaakjes horen bij de zin, toch? Dus de punt, die moet eigenlijk hier. En leg nooit hier een hoofdletter, want het hoort nog steeds bij deze zin, oké? Okay? Heel goed, gaat. Zag haar juf en haar klasgenoten. Saar zei, kijk, nooit dit doen. Als je hier moet doen, oké? Okay? Oké? Okay? Oh nee, als de juf mij ziet. Zo, dit. Loopt het slecht af. Waarom maar die streepjes? Kijk hoe fout ze hebben. Saar besloot voorzichtig. CH. In de rij
Ik ken komen. Die puntjes niet. Ja. De juf zei, hey. Wat doet dit zo? Hey, nee, Saar. Nee, hey, Saar. Hoe durf je laten zijn? Ja, ja, klopt. Hey, Saar. Nee, doe geen hoofdletter. Jawel. Die hoeft geen hoofdletter. Ja, want die heeft na dit nieuwe zin. Het is geen nieuwe zin, het hoort aan elkaar. Nee, want ik zie hier een... Nee, nee, het hey, sa, hoe durf je laten komen? Maar dan moet je dit niet zo doen. Jawel. Wat staat hier? Te. Te. De zijn, de zee kan, de zet kan beter. Sa zei, u... Er is een H achter. Moet je E. Saar moest flink met de F denken. Een uur nablijven. Nee, die kon je uitgummen. Ik heb geen gum. Okay, ja, dan moet je gum vragen. De kinderen gingen lachen. Serieus. Dat had je beter kunnen schrijven. Ik haat... Ja. Ik ken die ei niet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dus daarom oefenen met interpuncties. Want ja, 11 fouten. Kijk hier, hier eigenlijk ook. 12 fouten. Die heb ik over het hoofd gezien. Dus. Als is geen fout. Ja, hoofdletter. Want het is een andere zin. Nee, het is geen andere zin. Die hoort aan elkaar. Nee, maar dat begint geen nieuwe zin. Leestekend, die punt. Die nee, bij punt, mij is dat niet zo. Bij mij was het anders. In het Nederlands is het niet zo. In het Nederlands is het zo. Ik heb nog altijd wel eens, maar ik heb wel eens iets gedaan. Zie ik ook wat er is aan de persoon? Er is aan een toerloser. Ik wil mijn zin na te maken. Derde gaat mij niet. Derde gaat juist een Arabische zin maken. Het is toch inderdaad alles. Als het lijkt aan, zie ik ook. Zie ik aan de risa aan de kamer zijn. Als het zelf een risa aan zit, er is aan een toerloser. Je mag het verhaal morgen afmaken. Ja. Voor vandaag gaan we stoppen met oefenen, toch? Ja, kun je met die achtertuin mini spelen? Het is nu wel te laat, eigenlijk. Nee, maar we hebben wel kansen. Nee, Norrie zei niet dat, ik moet een bolie afmaken. Norrie zei dat, thank you, Mala Chicago, maar waarom niet? Ik wil dat wel leren. Ik wil spelen. Nee, dan ben ik wel aan. Ik wil het ook wel leren. Ik wil het wel leren, ik wil het spelen. Je gaat... Nee, ze, ja, nu meen je het niet echt. Jawel. Sowieso niet. Dat meen ik wel. Maar het enige wat je nu boeit is spelen eigenlijk. Ja, ik wil spelen met je. Bedankt voor het leren. Kunnen we nu spelen? Gelijk. Je kan best wel at least 2 seconden wachten voordat je het gelijk gaat vragen. Ik wil spelen. Want er komt guaranteed ruzie. Dat weet ik echt heel zeker. Saai. Het is een baan, dus goed. Daarna kom. Wat? Kun je alsjeblieft komen ook spelen? Als ik jou Sri mag noemen. Nee, dat is niet de naam die je mij noemt. Noem mij Boeini of Sri. Nee, maar ik mag jou Sri noemen. Nee, dat was mijn chickentje. Nee, ik mag jou Sri. Sri mag noemen. Oké, is goed, kom. Oké, dan kom ik. Oké. Sri. Ja. Hoe gaat het? Goed. Leuk, hè? Je nieuwe naam. Oké, okay, kom. Oké, okay, ga ik alvast beginnen. Vandaag echt een heerlijke dag, hè? Je hebt gelijk, wat gaan we doen? Misschien kunnen we de grote beeldscherm leren. Oké, ik weet het heel slim, jongens. Laten we iets anders gaan doen. Ik heb een hele mooie commando. Die naar zonder hem met de achtertuinminis, oké? Dus ik heb een hele mooie commando. Jongens, kijk. Dago zit. Dago ligt met je rug. Dago dans. Dago doe een handstand. Dago, pak mijn ruim op. Ah, ik wil geen vuilnis. Goed zo, Dago hem. Dago. Pak hem. Wow, hij is echt een dartskampioen. Jongens, ik heb mijn neus is echt een streepje, hè? Volgens mij kan ik de hardste snurken. Shh. Kijk hoe hard. Daar heb ik een snurk. Het was een gevecht. Vecht. Ding, ding. Nee.
net zo gevecht als hun tweeën. Dit is hun tweeën. Ah, hij was de commander, weet je nog? Hij deed iets alleen maar als hij commander deed. Start. Daar go. Scheetekracht. Dago, revive. Parapapapa. Hoe dan? Hoe dan? Dago, knip je staart af. Parapapapa. Oké, ga verder met het gevecht. Dago, gebruik Hanya-tactiek. Hanya! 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 Dodge. Dago, zit. Dago, eet hondensnoepje. Dago is dood. Dago, oh, waar? Hij heeft zijn mond nog open! Hij is blij. Nee, dat is gemeen. Maar hij is blij dat hij dood is. Hij is al blij! Hier. Oké, okay. Iedereen, kom! Jongens! Ik heb de beste dag van de beste dag gehoord. Zou je zeggen, iedereen zit hier? Laat me iets vertellen. Weet je wat vandaag gaat gebeuren? Kijk maar. Kijk, vandaag de ijsjesdag. Nee, nog niet. Maar ik wil gewoon dat regen valt, jongens. Regen? Daar kan ik voor zorgen, want ik ben de commando. Nee, ik kan dat. Nee, ging het zo. I want the god of raining. Give me the god of raining. God of raining. Regen. Wat? Oké, laat het regenen. Druppels uit de wolken. Hoe? Gewoon, je hebt toch de water, koning? Ik ga het doen. Nee, dat kan hij niet. Onze kracht gebruiken. Okay. Dat kan hij niet. Oké, okay. I'm gonna pray for you. What are you doing? This does not make any sense. This does make some sense. Did you know about raising up people? That is so sus. Now, maybe for me. Ja, dat moet je eigenlijk niet zeggen. Okay. So, like, do you know what I like? What? This. I'm the smallest someone on earth. Look, I can be get the best of make it right. Leuk voor je, maar dat boeit me echt totaal niks. Oké. Hoe lang doe je iedereen van ze aanbidden? Ik heb genoeg tijd voor. Wat is deze dramatische golf? Laat het regenen. Laat het regenen. Wat doe jij? Ik verspil genoeg tijd. Oh, je ruikt Wat? Tipi, laat het regenen! Hé, hey, yo, ik ben de godin van de ballonnen. Ik ging bidden. Laat de ballonnen in regen veranderen. Alsjeblieft. Dan moet je praten naar de duck. Zal ik de duck halen? Kun je stoppen met een keer zijn ruiken? Zal ik de duck halen? Ja. Laat de regen komen. Wat is de regen? Hier, mijn tanden. Wat? Kijk, ik heb maanden niet tanden gepoetst. Hè? Yeah. Wat willen jullie de hele tijd? Waarom verspillen jullie mijn tijd? We willen dat het regent. Wat is regen? Regen is deze. Kijk hier een video. Doe dat. Nu. Hoe moet ik regen doen? Regen is regen, dat niet meer als een werkwoord. Ga het laten regenen. Wat betekent laten regenen? Laten regenen. Ga hoe moet dat? Dat weet je. Zoals iedereen zat zo'n pakket. Het werd helemaal zo gaan. Laat het regenen! Oké, fine. Oké, jongens, fine. Ik weet het. Ik ga het voor jullie laten regenen. Oké, jongens, ik ga het voor jullie laten regenen. We hebben helemaal in elkaar geslagen. Oké, ik ga voor jullie laten doen. Iedereen moet
moet je speeksoorien hebben. Ik hoop dat je het niet heel vies gaat vinden, maar... Nee, dat is... Oh, regen! Het tijd om die tanden te poetsen! Ga mixen met de verse speeksel. Wat?